Marius. Als van der een zeer schöne dag, aber het fängt al een beetje ontzettend te worden. Maar we gaan nach dem Garten Dal Gurken. En alles uit de grensste, maar dan fangen we aan fan te riefen. Wo ik niet nog wiesen, aber anyway, van der waar ik niet wil wiesen. Er zijn mensen nieuwsgierig geweest voor ik de Gurken salad uit hier. We gaan ons hier een schoof Gurken geplokken. En je kan vielleicht sagen, dat zijn eens nur grote maken. Wat ik dan doe, is dat ik met de afschalen. En dan die alles smak fijn snijden. Wo ik dat wiesen, dan wil ik niet wiesen wat ik dat uit hier doe. Wie gleich dat zei, Schweermama heeft mij dat moeten wezen voor entweder. En er zijn nog verschiedenste andere. En velen worden zeggen, maar dat moet je niet meer met een hond vreten. En weer je ziet je een andere hond, oder dan merkt je dat, oder eet je dat niet. En bij wie gleich dat is dit, zo. Vielleicht interessiert dat je zwemmen, merkt dat mal. We gaan die Zondaggurken, en dit salad heb ik dus geëigereerd. Dat heb ik maar 2 weken in e-shop. En einmal eten, wanneer man dan hungert, du hast een beetje Erik maken, dat blijft dan länger goed. So ik weet dat wiesen, en ik weet niet wat het interessiert. We're talking about a cucumber salad. Wow, nu kijk je maar nu waar de kleine plasticjes alle smak afschalen. En wat je eenmaal dat die een beetje afschalen, dat de kleine groene streepjes smaak blijven. Dat dan een beetje voor je, dat een beetje smak zit. Nu kijk je maar. Woe! Dit gaat een beetje schijn, waar je smak het schop het massa gaan. Ik weet dat er mensen die gaan een machine door touw, bij ik met massa. Dan liet hij zich een beetje alle massa brengen. Kijk je maar dat. Je hebt oberzeer schijn, hier. Nu wil ik je nog eenmaal wezen. Dit lijkt als al meest krijgt de laatste gurk. Echt mal. Wow, dat gaat er waarschijnlijk. Proef dat mal. Dat je massa fijn schwappen, dan doe je stort de vingers zo kram houden, dan snijd je je toen is zo leeg. En dan leer je het mal gurken twee snijden. De pickles merken en we weten niet wat alles doet. Dat is het laatste. Ho, dat gaat er waarschijnlijk. Ik geloof dat je het eenmaal geleerd hebt, dan moet je ergens wat wel een kleine beetje snijden. Goed, nu hebben we een grote kam van 2 gesneden gurken. Oké, nu wil je weten wat er voor uit hier. Hier hebben we een grote kam van, zoals je zien kan, van fijn gesneden gurken. Hier hebben we een vers frachadel. En hier hebben we een halve kuffel mayonaise. En een halve kuffel zure schmond. En een halve kuffel buttermilk. En hier hebben we een halve kuffel Erik, witte Erik. En hier hebben we dan zout zoveel te veel. Nu wil dit smak fijn snijden, dan wil je weten wat het alle uit hier. Oké, hier wil we een stel zeer smak fijn snijden. En ik meen zeer fijn snijden. Krijg ze staat. Dat is die deel. En weet je wat, hier wil we alles uit hier. Dat is het flissende. Dat deel maken en dan de sour cream en mayonaise. Erik en alles doen en een kam, ik leg het allemaal eerst apart en een kam hier en dan kan dat beter smaken, dus dat saltig genoeg als het dan is. I like to mix everything in a bowl first. That way you can taste it whether it needs anything, salt or whatever. Dan krijg je start. En beter een beetje smaken, want als je zout hebt, dan doe je dat. Dan, nu wou dat uit hier. Oh ja, nu kijk je mal. Een grote kam van 2 gesneden gurken. En je mag vielleicht wonderen, die je wilt. Wat wel wie met al die gurken salat. Maar weet je wat, dat houdt 2 weken am e-shop ver. En dat gaan we eerst niet eten. Weet je wat, dan rieg je dat derg. En dan daak je dat onja. En dan een halve stunde rieg je dat water derg. Dat we dat alle fijn derg zetten. Dan dat alle fijn derg trekken dat. We're gonna mix it and let it sit for half an hour. Mix it again before we store it in the fridge. Daar krijg je start. Dus start out dat dan eenmaal hier en dan ga je dat een ding aan en e-shop aan en dan ga je dat ergens een tijd right. You mix it a few times, then you put it in containers, store it in the fridge and ready anytime. I hope you like it. I hope you interesseert dat.